wat je veel ook ziet. Kom kijken, naar wat mooi. Goedenavond, we zijn in de Maaspoort en dat is Jokes Leedjesavond. De 11 leedjes die tijdens de voorselectieavond gewonnen hebben, zullen zich vanavond weer presenteren. En wij nemen nog mee voor een sfeerimpressie tijdens deze avond om ook goed intellect te laten zien welke 4 leedjes er zullen winnen. Wat in zijn schoen al mensen, de 3 dagen achterheen. Die komt de heer alleen van de mensen, en was ik nee, was niet gebleven. Wat heeft geluk, wat in zijn schoen al mensen, dat heel ons mee. Dat kom ik daar voor daar beleven, het is de hond. Los genieten van het leven, want het staat altijd weer op hier. Zo gingen we binnen op boeren, zo gingen we de deur mee om. Ik kon op het een van de boeren moeten, ze gingen lang van mijn stoel. Je maakt verlicht in kroes. Hey, vier de ruime zak, dat is zo spoes. En hield op mij wel wazen route vast. Dan woon ik rustig mee en al de klas. En achter dit balkon hey, stond ik groeiend met die paard en die man en woonde het in. Hey, vond ik ergens die vrijloze vrouw, die woont in mij. En straks is het verleid, dus kom daar toe de weg, die vlam van een dag van zee. Geen stond ik niet en als ik zet bakje. Kom in mijn hermans geloven, in de elektrische beton. Kom ons toch weg, wie wordt de kerk, ik loop toch in de regen. De honden stappen nog ik kan je weten, onze jongste jas kent door een zak. De honden weten met ik en mijn leedje, om met jou toch niet voorbij. Wat is het te doen? Kom er mee, wie weet als onze Mio-Rood. Is het te doen? Ik heb ze mensen zoeken op de kop zien stoel. De vroegste vrienden wist in het water, de route weer als verlaten. Is de mazzel, maar de plek voor zich. Kies ze net zodat de stoel, dat schiet allemaal niet doen. Maar kies ze net zo snoep, die van mij. Ik heb dat dingje weg, ik raak je was te lopen. In de dop en met de ding, oh weer de Duits op die op. En de mensen wachten aan de speur en het begint. Dan is gestopt, dat is hoe wat zien. Dat is hoe wat zien. Vluchtjaren laat zich nog geen 3 dat te behappen. Maar op vandaag was ze vanaf, en zoveel weken op de lampen. Trek is alle joeksigheden op. Ik heb op 33 dagen een stukje in je kraag. En die was de overwogen is dat de stijl van ons, die mij zien moet. En op de joeks mij zoelen komt. Dat is de stijl van ons, dat is niet echt een bos. En die ons heen zoelen op de spoor. Ze zit op die weet, maar ze met niet in als twee. Je spoort de zee nog heen. Dat is de stijl van ons, die mij zien de die hebben mee.
Zo'n verhaal. In Helderwijk en de Rot. De ganse stad laat zich gezond. Er komt een sleutel in, dan ziet ze niet alleen. Wanneer de rijk in Nederland. Ja, goeiedag, in Helder is het schoon. Die blieën, die spannen weer de koor. En die voetjes, ze zingen alles op. Is dit de kant alweer veranderd? Zing, is dat ons dan misschien? Want dan komt het weer terug. Zing, en als die super zing. Misschien dan vallen en nu. En heb je weer schreeuwen zien. In de witte van de wond in het geweeste. Alleen in precies hier gewoon. En wie je kunt de jongen net in donker heen. Ach, je dikke moet je zelf achterom. Dus als die weg in de wedstrijd op ik heerlijk. Dan rol ik terug, gewoon ik ben hier geweest. Je mag niet doen, dan is ik helemaal voor je doen. Gewoon weer helemaal ja, zie je dat de druk weer kan worden. Hier, wie was het vanochtend op de bühne? Ja, enorm joeksig vond ik. Spannend, de eerste keer. En de tweede keer gewoon altijd voor de verbeterpuntjes. En dat was wel goed, de tweede keer. Ik vond de tweede keer was het nog beter dan de eerste keer. Ja, want de eerste keer zat hij even aftasten wie het geeft en wie het vult. En we waren 2 keer net nog een reclameblok. Dus dan is iedereen nog even binnenkomen naar de wc in het gewoon en zo. En dan moesten we weer knallen en ik denk dat het nog gelukkig is. Dan is het dus nou afwachten. Maar wat moeten we nu afwachten, zeg? Ja. Dit is wel een van de verschrikkelijkste momenten altijd. Ja, ook als we nog in de oren of zo moest wachten, dus Ja. gewoon werd snoep. Maar dat meug maar een glaasje bier, dus dat is weer positief. Ja, Ja, nou maar drinken dit- we niet. nee. Nee. dit Ik is heb heel zelden in mijn leven heb ik Jongens, weer de gehad. eerste keer op Jokesbun, wie was het? Ja, dat is echt super. Dat is echt super tof. Echt gaaf. Echt super, en verder? Ja, dus zoals ik al tegen Ton zei, het is gewoon echt een ruimte uitkomen. We doen al zo vaak mee met de voorselectie. En dat valt ook best mee, hè? 6 jaar oud. We doen al 6 keer met de voorselectie mee. Ja, ik hoor 3 keer op de bühne. Maar dat wel blij dat 3 zijn, maar uiteindelijk is het echt 6. Maar nu dat we nu erbij zitten, was al een groot feest. Dus ja, we laten allemaal op ons afkomen en het was echt heel tof op de bühne. Dus. En wie zitten met de spanning nu? Ja, nou is de spanning weg gelukkig. Ik moet zeggen, voordat ik de bühne op ging, toen werd het echt even kriebelen. Toen wou ik dat het al voorbij was. Maar de spanning is weg en de uitslag moet nog komen. Ja, we wachten gewoon af. Net als iedereen. Met een glaasje bier. Ik lees gebeuren. Ons best gedaan. Ja, dat zouden we niet proberen. Oké, we zullen het niet even proberen. We maken er dan toch nog maar van. En succes vandaag. Dank u wel. Hier, nog 30 jaar zingen op de bühne. Wie waren het vandaag? Ja, vergeet niet, we hebben voor 6 jaar terug nog een keer met Bram en Ruud gezongen. Ja, maar nog een totaal van 30 jaar vandaag zingen. Samen, en heeft er niks veranderd dus. Ziet je ook niks veranderd? We zijn serieuzer geworden. Serieuzer, maar wel een luxe liedje had je. En wie is het met spanningen dan? Ja, ik ging echt kapot. Echt vandaag waren het, man. En, Als ik van de veur opkom, dan draait mijn maag echt 3 keer om. Dat is, en zien die hetzelfde als 30 jaar terug? Erger. Erger nog. En waarom komt het? Ja, 30 jaar terug dat je mij is veel meer onbevangen erin, is ook wat jonger. En ja, nu best veel meer gefocust. Ik denk dat het ganse spel eromheen is met televisieuitzendingen. En dan komen we er nog een keer bij. ja, maar dat vind ik wel leuk. Ja. En welke tv wordt er doet hij zonder? Dit wordt via Jokes TV uitgezonden. Dat is goed, dat hebben we. En nu met een glaasje bier wachten op de uitslag. Ja. We zijn benieuwd. Succes hier. Dankjewel. Weer als enigste dame vanavond. Klopt, ja. Bizar, hè? Ja, heel gek om te zien, maar wat een prachtig liedje. En ook als enigste zo'n mooi langzaam nummer. Ja, het is ook echt genieten om dit te mogen doen. Ja, heerlijk. Ja. Het is wel een veroordeling tussen zoveel stampers. Dus ja, het is gewoon een eer om dan zo'n liedje te mogen zingen. Gewoon anders. Ja, het is gewoon anders. Ja. En wie is het met de zenuwen nu? Ja, nu komt de bevrijding, toch? Ja, precies. Een enorme ontlading. Ja, ja. Ik kan het me goed voorstellen. Dus nu lekker met een glaasje bier wachten op de uitslag. Ja,
eindje. We nog maar 3. En daarna drinken we rustig nog wat verder. Ja, precies. Ik kan me nog herinneren wie we een hoesten zijn gegaan vorig jaar. Winnende 4 liedjes voor dit jaar. Op de 4e plaats is geëindigd. Kom mijn arm door Edu Kali, Paul Klaasens en Joep Benders. Op de 3e plaats is dit jaar geëindigd. Heid door Tim Peters en Nout Jansen. Op de 2e plaats is dit jaar geëindigd. 33 dagen door Bram Holla en Ruud Stikkelbroek. Dit jaar op de 1e plaats heeft gewonnen. Truc van weg geweest door Fred Honig en Bart Houtwaars. Dus als je bent in de wensen voor je leven, dan rol ik terug nog wat ik je wens. We maken niet hoe dan is het hier wat komt me doen, dan rol ik weer maar aan. Zien we op de vriend, ik kan wel weer. Stuur wakker in de mol die je daar ziet, en waar die er weer de chansen van de situatie, voor het teruggelegd. Doch ik met weer het SCJ, wat je situaties in